De nosso programa Gerência de Água tem dois invitados. E prometa Gerard de Gooi, de 70 anos. Ele também na Holanda, pero no começamento de anos 80 ele construiu e promete molina para produzir corrente na Bonaire. Na segunda parte de Herência, Margarita Purier, de 90 anos, uma senhora de Rincón Bibana Aruba, também na palavra. O programa Gerência não está a dedicar atenção a Viviana Costa a suceder Viva Bonaire. De assunto na que estava roupa de publicidade no Bonaire de começamento de anos 80 estava assunto de energia de viento, esta produzir corrente com molina de viento. E tempo estava na Bonaire uma pessoa que não estava chama Gerard de Gooi. Ela é bem Bonaire e ela começou papia estudia a possibilidade também com energia de viento. Também a pessoa aqui, engenheiro Gerard de Gooi, é a pessoa que a realizar o projeto de Mustang para luz do estadião de praia. Está na Bonaire e nós aproveitar começar com riba sua atividade de tempo aí que estava na ano de 80. Em 80 ela vem Bonaire para promover. Gerard, dat kan je misschien een beetje volgen. Ja? Hoe kwam je eigenlijk in contact met Bonaire in die tijd, in 1980? In 1980 kreeg ik een telefoontje van Bonaire. Of ik daar naartoe wilde komen, want op Playa was men al 10 jaar bezig met de idee over de verlichting van het stadion, maar dat kwam niet van de grond. Toen had men van de kap nog gekregen, als het nu niet gerealiseerd werd, dan zou dat geld verdwijnen. Waarom kreeg ik dat telefoontje? Niet om nou erg op te scheppen, maar ik was op het gebied van sportveldverlichting, doordat ik grote projecten had gedaan, onder een paardenrenbaan Hilversum, het Olympisch Stadion in Amsterdam. Dat was het eerste stadion geschikt voor kleurentelevisie in Europa. Dat had ik op me geweten en dan maak je natuurlijk een aardige indruk. Dus toen het daar maar niet van de grond kwam, maar dan had wel een advies, laten we toch de naam maar noemen, van het grootste concern in Nederland. Die hadden 4 hoge masten daar neergezet, kostte veel geld. Dat kon niet. Toen kwam men tot het idee er kleine lampjes op die hoge masten zetten. Kortgaande, het werd van het kwaad tot erger, het werd steeds slechter. En toen hebben ze mij gevraagd vanuit een bepaald budget de meest optimale verlichting te ontwikkelen. En dat heb ik dan, dat vroeg me toen. Nou ja, dat was natuurlijk eerst even vreemd dat je zo'n telefoontje kreeg. Ik is van Antillen helemaal, ja, een beetje van de schoolboeken natuurlijk. Maar de Antillianen weten meer van Nederland als wij in Nederland van Antillen. Dus ik dacht, nou, dat zal ik eens even overwegen. Nou, ja, er is nog van alles tussen gekomen, maar komt er ook neer dat ik dan toch gegaan ben. Van de ene dag op de andere dag. Op een voor mij volkomen onbekend land. De West-kolonie, weet ik het. En toen kwam ik hier aan de luchthaven aan en daar stond meneer Angela, Dieter Abad en nog een aantal mensen. Die heten mij van harte welkom. Ik leek wel een koning. En ik moest verlichting gaan adviseren, een project bekeken. Nou, toen werd ik gevraagd gelijk projecten uit te werken. Dus ik werd vorstelijk ergens neergezet. En ik ben een week bezig geweest om het helemaal te bestuderen. En na een week had ik dus het hele project klaar. Hoe was het samenwerken in die tijd met de mensen hier op Bonaire? Heel prettig, ja. Dat over die verlichting dan, hè, dat was heel goed. Vooral voor meneer Angela, die was van hem een levensproject. Hij wilde dat het perfect was. Dus met die mensen was het allemaal heel goed. Alleen met DOE had ik heel grote problemen achteraf, niet in eerste instantie. Maar op het moment van realiseren gebeurden er hele vreemde dingen. Het heeft niet veel zin om daarop door te gaan. Het project is toch gerealiseerd. Ondanks alle moeilijkheden die toen ontstonden. En toen gebeurde eigenlijk dat meneer Dito Abad van Plan D2, die de ingenieur was die dat project moest begeleiden,
Die was er zeer content mee. En die zegt, de know-how die u hebt, die ontbreekt op de Antillen. U bent dus de enige niet-Philipsman die in de Stichting voor Verlichtingskunde zit in Nederland gewonnen. Wilt u niet hier blijven? Want de know-how die u hebt, die ontbreekt hier op de Antillen. Ja, dan kon ik even denken. Dus ja, maar voor verlichtingsinstallatie, voor sportvelden is de Antillen dan gewoon te klein. Ik kan hier geen living maken. En toen zei hij tegen mij, en daar is mijn grote verhaal begonnen. Bekijk naar windenergie, wat denk je daarvan? Nou, ja, ik ben ingenieur, elektrotechnicus, gespecialiseerd in de verlichtingstechniek. Maar of ik nu een paal overeind zet met een batterij lampen of een paal met een propeller, nou maar simpel zeggen, dan is de organisatie van het werk is ongeveer hetzelfde. Dus. En windenergie in die tijd, was het nog in de kinderschoenen? Nou, die wind waaide hier mooi strak. Ik denk, ja, dat moet wel goed zijn. En toen ben ik me er gaan verdiepen. Kijk, je krijgt zo'n opdracht van een stadion. En in die tussentijd had ik dan, voordat je het kon realiseren, omdat de materialen besteld worden. In die tussentijd had ik me verdiept in die windenergie. In Nederland, in Denemarken. Daar is het ook geïnformeerd. Ook via de internet? Toen nog niet. Oh nee, wat zijn we nou een stuk verder? Nee, met faxen en weet ik. Nee, dat was allemaal veel moeilijk. Gewoon in de auto stappen, naar Denemarken rijden en bij de fabrikanten praten. En toen kwam ik tot de conclusie dat, niet omdat het Lagerwij was, maar dat Lagerwij was een jonge ingenieur, toch de meest inventieve was volgens mij. En toen heb ik gezegd, kan ik wat voor je doen op de Antillen? Nou ja, Antillen ja, wist hij ook niet. Hij zegt, nou graag. En ja, toen had ik besloten, toen ik het project moest gaan realiseren, het Playa stadionverlichting moest realiseren, had ik besloten, met mijn vrouw dan natuurlijk, die moet het ook goed vinden. Ja, dat ziet er zeer veelbelovend uit. Maar in Nederland waren het dus al pilotprojecten hier. Bij particulieren werd een windmolen neergezet, kregen ze 30% subsidie. Dat begon te spelen. Dus ik dacht, het Koninkrijk, dat zal hier ook wel zo zijn. Dan doe ik het op dezelfde manier. Dus ik ben bij de realisatie van Playa-verlichting eens gaan praten. En ik zeg, wie hebben hier op de Antillen Bonaire centen? Nou, dan kom je dus natuurlijk bij LD terecht, LD Gerrits. Ga daar eens mee praten. Nou, toen ben ik daar het kantoor binnengestapt en er was net even, Erik Newton, was van de Karpaten, ja, over ecologie enzovoort. Daar zat ik even zo mee te praten. Ik zei, ja, ik zou LD Gerrits willen praten, maar blijkbaar had een secretaresse of een juffrouw daar al tegen Gerrits gezegd dat ik er was. Ik zie nu nog de deur eens overgaan, dan komt hij allemaal naar buiten met zo'n stok zo. Hij zegt, verkoop jij windmolens? Ja, hij zegt, dit moet ik er nog verder van je hebben. En niet vergeten. Ik zeg, nee, daar kom ik voor. Nou, dan deed de deur dicht, dat was het eerste gesprek. Ja, heel vreemd. Nou, ik gauw wel verder gemaakt. En toen moest ik bij hem komen en ja, heel serieus bekeken. Dat was toch vreemd voor in die tijd als zo'n oudere man die toch in windenergie geloofde. Ja, en dat komt dan een heel verhaaltje. Dat heeft hij al verteld? Dat heeft hij ook verteld, toen niet. Als iemand een windmolen wil kopen, dan vraag ik niet waarom wil je dat doen natuurlijk. En dan zal hij wel belangen bij hebben, of weet ik. Maar goed, hij heeft die windmolen gekocht en dat sprak zich heel snel rond op het eiland. En ineens worden we uitgenodigd, ik weet niet of ik de naam kan noemen, en of dat, maar ik geloof het wel. Directeur van Lands Radio, geloof ik, heet dat, van Radio Nederland Wereldomroep. Heer Massé. Heer Massé, de naam zeg je dan zelf. Lagen wij en ik, want toen waren we hier om de situatie te bekijken, werden we uitgenodigd. En toen, hij zegt, bel me op, hij nodigt me uit, dan lagen wij mij voor een diner. En nou goed, zit je aan tafel en zegt hij, ja, ik had eigenlijk een vraag aan jullie. Waarom hebben jullie aan een oude man, willen jullie daar een windmolen leveren? Waarom is dat? Ik zeg, sorry, meneer Massé, dat is niet gebruikelijk, hè. Wilt u windmolen kopen? Want over klanten praten, dat doen wij niet met andere klanten. Dat zou weer vers zijn, zou u niet leuk vinden. Nou ja, dat was dan het gesprek. Nou, en dan later, in het begin snap ik er allemaal niks wat er door ging spelen. Allerlei tegenwerking bij die windturbine. Waarvan ik over een boek zou kunnen schrijven. En dit interview, daar kan ik dat allemaal niet doen. Maar wat daar nou allemaal voor belangen achter speelde, dat had ik niet in de gaten. Maar ik wil kort toch proberen te schilderen. Voordat ik dus ja zei tegen, met mijn vrouw en Henk Lagerwij, we gaan het doen.
was ik ook bij de ECN in Petten geweest. Dat is het energieonderzoekscentrum in Nederland. Die zogenaamd de bedrijven moet ondersteunen bij technisch onderzoek. En ik had gehoord dat zij ook op de Antillen waren geweest. Om te kijken wat de mogelijkheden waren voor windenergie. Nou, toen ben ik naar naartoe gestapt en dan kreeg ik de hoofd van die afdeling te sprake. Dat was meneer Sens. Ja, ik weet niet of ik dat dan ook weer moet zeggen, maar goed, zijn gewoon feiten. Hij zegt, ja, de Antillen, dat is fantastisch voor windenergie. Maar ik ben er geweest, we hebben een rapport gemaakt. Maar die mensen zijn er te stom voor, er komt niks uit. Ik denk, nou, als dat zo goed is en hij zegt het ook, dan is dat een extra stimulans voor me om het te gaan proberen. Maar wat bleek nou? Dat hij naar de Antillen was gegaan. Kijk, in Nederland krijgt dat onderzoekbureau subsidies van de regering. En hier zag men ook mogelijkheden. Hij was hier met een man van Haskoning, een ingenieur, naar de eilanden gegaan. Was over de eilanden gevlogen. Had gekeken hoe het waaide. En ging terug naar Nederland. En maakte daar liet Haskoning een rapport maken. Hoe goed het allemaal was. Maar het kwam er eigenlijk op neer, er moest 5 jaar lang onderzoek plaatsvinden op het gebied van windenergie. En de kosten daarvan daar had hij naar de totale energieomzet gekeken. Totaal 25 miljoen Antilliaanse guldens. Toen de tijd was de Antilliaanse gulden nog hoger dan de Nederlandse gulden. Dus dat was een gigantisch bedrag. En als je dan het rapport zo eens nakeek, dan zag je bijvoorbeeld waar die geld bleef. Onder andere een post van 200.000 Antilliaans voor de directeur. Nou, die baan die wilde ik ook wel hebben hoor. Wat er nou op de achtergrond heeft gespeeld is, omdat men op de Antillen niet reageerde, hadden ze een afspraak met Landsradio dat zij hier de proeven gingen nemen. Dus toen ik gewoon als een onnozel ingenieur met een particulier ging praten om een windmolen te zetten, doorkruiste ik dat plan om hier eens even 5 jaar lang flink onderzoek uit te voeren, wat totale onzin is. Ja, dat kan ik rustig zeggen. Dat begreep ik pas achteraf, maar toen niet. Ik snapte het niet. Ook, nog een aantal mensen waren daarvan op de hoogte op wanneer, behalve wij met al, zo onnozel uit Nederlands vandaan. Die wisten dat allemaal niet. En heel langzaam werd me steeds duidelijker wat hier nou speelde. Mensen die er belang bij hebben. Maar doordat Nederland dit deed met Landsradio enzovoort, die arrogante opstelling, ja, het was werkelijk arrogant. Ik weet dat het rapport wat hij dus gemaakt had, meneer Sens, dat had hij naar de minister van Ontwikkelingssamenwerking gestuurd. Die man die had hij nooit ontmoet. Ook zijn naam had hij niet opgezet. Dat was Papa Stasia geloof ik toen, werd gezegd. En ik heb van horen vertellen dat hij dat rapport zo in zijn hand kreeg. Tussen wijsvinger en duim gepakt heeft en het zo in de prullenmand heeft laten vallen. Ja, natuurlijk, als je de naam niet eens noemt en nooit voorgesteld en niet eens een keer contact hebt, dat hij denkt, ik krijg het, ja, om maar zo te zeggen. Dus dat was, en tegen mij zei hij, omdat het op zijn rapport geen antwoord was gekomen, dat ze stom waren. Nou, dat was hij, maar goed. Maar vanuit diezelfde arrogantie was ook met de marine op Curaçao hadden gesprekken plaats gehad. En nou, die marine zou het dan wel eens even voordoen. En die hadden dus ook een windturbine neergezet in diezelfde tijd ongeveer bij de marinebasis. Ja, toen ontstond een groot conflict natuurlijk met de Codela. Die zeiden, ja, van wie is dat net nou? Is dat nou van jullie, of van ons? Nou, die Nederlanders, ja, dat moest allemaal. Nou, in die conflict situatie kwam ik terecht. Ja, dus die molen bij Gerrits mocht eerst niet aangesloten worden. Dus vanwege die 2 belangen die... Maar je hebt het wel gebouwd. Ja, die molen is neergezet. Maar daarvoor had je al een idee dat het nooit... Ja, dat kon ik heel gauw zien. Ik wist wat die molens van Lagerwijk presteerden. En de beste oplossing was gewoon een stuk of 6, misschien 9 windturbines van niet te groot formaat, van 50 kVA, C75, maar hier en daar bij een transformatorstation neer te zetten. Dat is niet zo, dan hoef je geen zware voorzieningen te treffen, geen transformatorstation, geen kabels, niks. Die zet je hier en daar neer. En daar leer je dan eerst de jaren van. En dan op een gegeven moment moet je ze natuurlijk dichter bij elkaar zetten. Want je kunt natuurlijk niet een eiland vol met molens neerzetten, dat zou niet staan.
Maar ik ben in bijvoorbeeld de Caribische eilanden geweest. Dan zie je dat ook precies zoals ik toen dacht. Hier de eerste molen en later een grote pluk op een berg bij elkaar. Ook molens van 75, 550 kVA. Dat had ik toen al duidelijk het plaatje. Het probleem was, die molen is nooit aangesloten geweest. Ja, Of- nou, dat is een heel verhaal. Natuurlijk hebben we een tactische fout gemaakt. Zowel Gerard als ik hadden natuurlijk bij de web moeten vragen of die aangesloten mocht worden voordat je hem neerzette. Maar we waren er zo van overtuigd dat dezelfde verhoudingen hier lagen als in Nederland. Waar ze dus zeiden, oké, hebt u een molen, dan kunt u me aansluiten. Maar toen die me wilde aansluiten, ging de web niet akkoord. Nou, dat was een shock voor ons. En toen heeft LD, nou, er was nog een verhaal ertussen. Maar LD toen naar de gezaghebber, Santiago, of was hij, ja, een brief geschreven, die moet er ergens waarschijnlijk nog wel zijn, van die luidde als Bonaire een klaagmuur had. Hij had plannen gehad met een containerhaven, hij had diverse plannen gehad om, ja, Bonaire toch de modernste dingen mee te geven, maar alles werd afgekapt. Nog even over hoe LD erover dacht, daar was ik intussen wel achter, want na het gesprek met meneer Marseille ben ik naar hem toe gegaan en zeg, meneer Gerrit, zeg vragen aan mij waarom u die molen hebt aangeschaft. Zakelijke overwegingen. Nou, toen werd hij een beetje kwaad. Ik zie hem nog, zat hij zo en toen zegt hij, dit moeten ze doen, dit is hun toekomst. Ja, dan was hij echt, het ging hem echt niet om het geld. Echt niet gewoon om een voorbeeld te stellen van jongens, doe dit nou, want het is jullie toekomst. En dan had hij gelijk. Ja, want als je nu ziet, dan zijn ze bezig met studies over windenergie en zo. Maar ze hebben ook een windmolen gezet bij Sorbonne. Ja. Wat denk je daarvan? Ja, ze blijven met studies. Kijk, als ik het weet, dan hoef ik geen studie meer. Ik hoef geen studie voor een stadionverlichting. Ik ga gewoon zitten rekenen hoe ik het doe. En als ik zie dat die transformator staat met een bepaald vermogen. En je moet nooit ineens heel hoog zware dingen doen. Je moet eerst stapje voor stapje het opbouwen. Ja, zo beginnen hoef ik geen studies voor te doen. Die molen op Sorbonne, die is, het is een onding. In die artikels komt ook nog wel voor in die tijd dat ze gelijk apparaten over 250 kVA. Maar vele kleintjes maken ook een grote. Kijk, als je weinig grondgebied hebt en het stormt hard, dan zet je hele zware molens neer die heel groot zijn. Maar als die er niet echt stormt, ja, ze verwachten nu in de toekomst een hurricanes, maar dan heb je er ook niks aan. Ja, maar deze wind, dat vraagt dan een bepaald type molen die niet te zwaar is. Maar... En Sorbonne is te zwaar volgens jou. Ja. Kijk, en die is ook niet neergezet vanuit de optiek van wat is nou goed voor Bonaire. Nee, dat was Stork, na Bauma enzovoort, moest Stork gepromoot worden. Nou ja, dan gaan de grote concerns, die gaan dan het ministerie en dan gaat minister de Koning, gaat hier die molens verkopen. Ja, wat kan ik er als arme ziel tegenover opstellen? Ik zat in het vliegtuig, hij zat voor in Royal Class geloof ik, ik werd met EK's onderhandeld en ik liep met het koffertje hier rond. Dat is geen partij, dus ze spraken met hem en ja, toen dacht ik, nou kan ik wel gaan. Kijk, er zijn gewoon een heel aantal nadelen. Nee. Je ziet nu ook toekomstige Bonaire op het gebied van windenergie. Ik las nog in Amerika als krant dat op het ogenblik van 1981 de kosten voor windenergie, de generatoren, turbines enzovoort, die zijn gerationaliseerd, verder uitgekiend. Dat is nog maar 10% ten opzichte van 1989, 82. Maar die ontwikkeling wisten we ook wel. Maar daarom als je de eerste stapjes doet, is dat helemaal geen verlies. Want behalve dat je windturbines moet neerzetten, moet je ook mensen opleiden die ermee kunnen omgaan. Kijk, dat zie je dus in dingen zoals Won, staat er. Veel te groot, zwaar. En er wordt verder geen onderhoud. Ja, er wordt niet voor opgeleid. Je moet niet gelijk met geweld beginnen. Ik ben met sportveldverlichting ook weer eerst met kleine projectjes begonnen. Zodat ik stap voor stap meer wist en meer leerde. Waardoor ik uiteindelijk dat grote project kon doen. Kijk, de problemen in die tijd die LD Gerards had met de web, met de overheid en zo. Hebben die problemen hem erg aangegrepen? Want je had veel contact met hem in die dagen. Ja, dat heeft me toen... maar men zegt wel eens, elk nadeel heeft een voordeel. Er gebeurden ook dingen ten onrechte. Ik had een offerte ingediend bij de web voor... Kijk, men zei waarschijnlijk 250 kVA voor molen van Bouwman. Die was helemaal niet geschikt. Dat was een molen die voor storm was ontwikkeld. En dat hadden wij
2 andere turbines aangeboden, goedkoper. En ik had mijn uiterste best gedaan om het zo scherp mogelijk te doen, want er waren meer concurrentie. En ja, dat heb ik toen ook in de krant gezet. Normaal doe ik dat niet, maar ik was zo kwaad. Ik op gisteren had gewoon in die offerte zitten strepen. Want ik heb de kopieën gekregen van een vriendje daar ergens in de web. Hij had gewoon bijvoorbeeld de funderingen. Had hij de prijzen verhoogd. En toen zeg ik, hoe hebt u dat kunnen doen? Toen zegt hij, ja, daar kun je het niet voor doen. Ik zeg, sorry meneer, maar ik ben de zakenman. Ik neem de risico's. Dus ik een offerte maak, heb ik het maar te doen voor die prijs. Dan moet u het niet automatisch zelf maar veranderen. Nou, dat soort dingen. Dus normaal doe ik dat niet, maar toen heb ik in de krant laten schrijven. Het staat ook wel ergens. Ja, dat gewoon dit niet kon accepteren, want dan kan ik wegblijven als het niet meer serieus genomen werd. Maar ook het feit dat het zo goed is hier en dat het niet kan. En ja, dat heeft me erg bezig gehouden. Maar dat ik net wilde zeggen, elk nadeel heeft zijn voordeel. Als je dan hier weggaat, ja, toen ben ik in Nederland begonnen een onderneming op te richten. En in 1987, 98 begon het in de Oostbloklanden te rommelen. Dus het was 1990 geloof ik al, ben ik onmiddellijk naar die Oostbloklanden gegaan. Slovenië, Bulgarije, Roemenië, Hongarije. Want daar hadden ze geen verlichting. Ik weet dus, sport is natuurlijk wel belangrijk voor mensen. Dus dan wil ik gelijk al kijken of ze dat ook kunnen doen. En ja, dat was ook een enorme puinhoop. Maar aangezien ik hier toch gezien het was een stresssituatie, toch wat ingeënt was, kon ik wel tegen wat daar allemaal gebeurde. Dus het heeft me ook wel een bepaald voordeel opgeleverd. Om over de dingen na te denken. Ook een eigen onderneming verderop te bouwen. Maar vooral de relatie dan met de overheid. Hoe je nou een ondernemer een relatie overneemt. Want dat is gewoon niet goed geweest. Grote ondernemingen die de minister voordragen. Ik als ondernemer. Ja, wat doen we hier? En dan over de ruggen van de Antillianen. Dit is een puinhoop. Ja. Wat zijn je indrukken van L.D. Gerards als een mens die iets... wat heeft hij voor Bonaire betekend volgens jou? Ja, ik heb natuurlijk wel hier en daar zo wat gehoord. Ik kan alleen dit beoordelen. Van sommige mensen denken dat hij was de koning van Bonaire. Hij was rijk. Maar het doet me denken aan wat Lincoln, de eerste president van Amerika, heeft gezegd. Arme mensen maken niet rijk door rijke mensen arm te maken. Ja, dus hij was een organisator, hij wist hoe hij het moest doen en daardoor is er werkgelegenheid. En ook wat Keynes is een van de top-economen, die heeft gezegd, wanneer word je rijk? Dat is knowing better as the market was the future will bring for. Dus je moet gewoon vooruit kunnen denken en dat kon hij. En één ding weet ik heel zeker, en ik weet niet wat er dus vroeger met hem gebeurd is, maar hij was absoluut heel erg bewogen voor Bonaire. Ja, dat moest hier goed gaan. Ja, keek me echt zo aan van, laat ze dit nou doen. Ja, 2 jaar later is hij gestorven, dus hebben we echt nog willen aangeven, doe dit nou. Ja, en ik had een hele positieve indruk van hem, echt waar. Je bent nog steeds bezig, heb ik begrepen, in Nederland. Je hebt zelf een website. Wat doe je eigenlijk nu af? Nou, we hebben de Aerolux, nadat hier niet lukte, in Nederland Aerolux opgericht. Dat is heel goed gelopen. En mijn vrouw was financieel directeur, ik technisch directeur. Gelukkig heeft mijn dochter het werk van haar moeder overgenomen. En mijn schoonzoon, Boudewijn Lee, die heeft mijn functie overgenomen. En ja, die is 3 keer ingenieur en die spreekt vertalen. Hij is half Chinees. Die doet het fantastisch. Dus ik kan nu rustig met pensioen gaan. Maar ik kan niet stilzitten. En wat ik nou mee bezig ben is nadenken. Waarom is het hier nou fout gegaan? Wat is nou het probleem tussen het zakenleven en de overheid? Dat gaat zo langs elkaar heen. En nou heb ik de brutaliteit om te zeggen van... Gorbachev die heeft in 87 gezegd... de ondernemingen, dat zijn eigenlijk de motoren van de economie. Dat was natuurlijk een hele shock als communist om dat te zeggen. Daar ben ik doorgegaan. Eerste vraag is dan, hoe is de constructie van de motor? En de tweede vraag is dan natuurlijk, hoe bestuur je zo'n motor? En dan komen de bestuurders en daar heb ik een website van gemaakt. Ja, dan ben ik erg van aan, dan wil ik met de wereld veranderen. Dus Bonaire heeft toch een grote rol gespeeld in jouw leven tot nu toe? Ja, voor mij is Douchy Bonaire heel belangrijk. Vind je Bonaire een mooi eiland? Ja, de mensen, de sfeer. Mijn vrouw die loopt nog steeds met de kroon rond, was natuurlijk erop of eronder. We zouden dus wat kapot gaan. Ja, ik had geen geld meer en toch moest een onderneming oprichten. Misschien ook daardoor, maar ook de familie Serino, Pierre Serino, ik werd op het stadion gepakt door Henny Busman.
Pierre, ondanks dat ik met Kamba was, keek die me aan en zegt, kom bij ons, want ik had die windturbine bij in de containers in het stadion. Dus zei Pierre, kom maar naar ons en die heeft me toen gered. Dat is gewoon zo. Ja. Die heb ik dus leren kennen. Nog een aantal mensen, ook op Curaçao. Maar vooral hier, ja, niet om te overdrijven, maar ja, Bonaire heeft wel mijn hart gestolen. Je zal zeker terugkomen. Ja, als ik uitgenodigd word. Mijn vrouw die loopt nog, want die is een beetje, die wou graag met pensioen gaan. En nu zit ik hier toch weer over dingen te praten. Maar je kan me toch niet voorstellen dat ik thuis achter de geraniums ga zitten. En dat was het nou. Nog steeds ben ik een beetje kwaad, terwijl het hier zo goed is, dat het niet gelukt is. Ja? Heb je nooit nagedacht om hier pensioen te komen? Nee, op de eerste plaats wil ik nog wel een beetje het bedrijf in Nederland in de gaten houden. Heb ik twee hartstikke fijne kleinzoons. En die moeten opa zien, want die moet een beetje mee stoeien natuurlijk. En als je echt wil zien hoe mooi Bonaire is, dan moet je hier af en toe komen. Want anders val je, ja, het is altijd mooi. Hè? Maar je ziet echt hoe mooi het is als je een poosje weg bent. Ja, vorig jaar ben ik met de dochter geweest en die is een kunstenaar. Die wil volgend jaar zeker wat terugkomen. Ja, die kan mooi schilderen. Er zijn zulke mooie dingen hier. Maar dan moet je af en toe eens afstand nemen. En dan zie je pas... ja, het is natuurlijk nog heel veel ook gebrek en slechte dingen nog. Maar dan zijn er ook juist veel mogelijkheden. Ik ken Zwitserland goed, maar dat is te perfect. Je kan het beter zo hebben waar nog wat van op te bouwen is. Heel bedankt, Gerard. E televidentes, assim nós vamos começar o programa Gerência, tópico interessante, toch, diferente. Caminho nós vamos começar com Gerard de Rui, na riba. É tempo que vai trabalhar boneiro, tempo que vai começar a experimentar com energia de viento. Yo me echaré a mi papai, sin nada que me... Nós vamos a ver nosso programa Herência um rato com a senhora Margarita Purier, que está boneriano viva hobian ka bana Aruba. Nanda me Margot acaba de assim 90 anos de idade. Margot tá nasceu na Bonaire, na Rincon. Com Rincon tava de tempo aí, Margot. Com Rincon tava com a vida de Rincon tava tá. A vida estava roupa duro. Passou para metade temporada entrar na Bonaire, tinha entrar na Corsou. Então, para ela há maneira para manter-nos. Quanto rumah Margot nanda tá? 6 rumah. Que trabalho ele tem? Metade da mesla. Mesla estava da Egidio Purier. Então, sua casa? Sua casa da Helena Piar. Helena também está de Rincon. Então, sua mama estava da chama Micaela e sua tata estava da chama Franz Piar. E nada tem conuco também na Bonaire? Sim, conuco para riba. Não sabe se é conuco para riba. Margot lá, então tem que também tem a vida de conuco antes. Sim. Maneira, ela, minha tata estava na Corsou, Meslano, e aí maneira de criar nós. Então, tu já viera, nós está aí carta, nós estamos ansiosos para aí uma carta, só tem hora que nós aí carta, nós aí placa também. Então, sim. E esta baia que eram 3 lunas aqui esta bini, bulbe baia Corsou, passou na Bonaire, não tinha trabalho, mas lá era outra. Não tinha trabalho. Dat niet op die pobreza também, of Margot na land toch um tiki dem tating. Tinha que não estava tão bom, mas estava tão pobreza sim. Tinha que não estava tão bom, mas não de boa maneira não estava tão pensa. Todo dia tem comida assim para comer. Sim, todo dia tem comida. Tem ainda na kunuku também estava a produzir o bicos, não? Sim, kunuku, nós aí kunuku. Mi rumah home na bay mainta, pa bay wari pakra, pa ipakna ko ay mainsinan to ora na bin do mi mama tabay. Então nós taqueira
Tetari nanta bin, e mama da bin di kunugo trobe. Pero maar resultato tá na Corsol. Isso aí que me conta, maar os mama só mestre planta conosco. Sim, me será planta, por motivo que me se planta para ter algo destruído. Do me tata na Corsol, e vai Corsol boli bem boneiro, vai Corsol bem boneiro. Que temporada tá bem boneiro? After enter aí tá aquela? Não, ainda quero inteiro, hein? E também Corsol, terá 3 lunas, bini back, volve vai Corsol, bini. Assim nem nos mantenção tava tá. Ela trata também na boneiro como mestre? Sim, ela traha. Ora tá na boneira, ela traha mesla. Tempo que tá mestre Amaro, tá tempo de casa e pedra, não? Não tem somente tempo nesse come. Não, casi piedra com calque. Quando anda para trás e casa nem, Marco da Cora? Não tava também pique piedra não. Primeiro tava quebra e piedra não ruaceiro. Para não, ando até a noite tinha vai carga piedra. Assim não sabe bem com piedra não. Marco começa a carga ajuda carga pedra ou não? Sim, não sabe. Não se ajuda. Então só tem grupo se será junto para vai carga e piedra não, de cabeça. Não sabe se terá com a vista. Dia. Terá dia vai pôr piedra de cabeça para cá para venir. Pedra nem tá pisar? Ela precisa só piedra assim, piedra para Não era bloco. bloco. Assim é piedra nada. Na contame de rincon que tá, mas tanto ele moeda carga dois pedra. Ele moira tá tem essa canta também passa vai nos casa canta e camina assim não desejo. Não se tem com ele para nanta canta vai cara piedra. E água também. Água na pos rincon. Nós tá tem pos, nós também pos rincon. Então se vai tem hora muito tempo vai marugar para haya e água para sobre turgenia água arriba água aí para haya para vai na bisa tira conha me coisa pes bem e água ou chica água tem hora muito tempo vai trazer dia também você hora em dia viene para haya chica e água Tem a chance de drente aí. Comida duro. Sim, a vida foi duro. Tá tem outro posto também, ou tá na poeira em não tá saca água? Essa saca na pos dos postos. Mas nós saquei, você então leva de nós casa, não? Nós saquei de maneira de já que para costa assim. Mas você subir se vai para chica e água. Água tá tem um valor tempo. Sim, e água tem um valor para sobra. Tempo heni não kuna por você ora na barra que água tá bleki água cai vem na cabeça. Vida hopi dure vida ida tá. E mama de Margo, quando você está atender com ele, ou é mesmo também tá assim outro trabalho? Eta vai conosco, eta la cabeça não está, eta mula mais, da que mais queira, do nossa assim fini, para nós subir a cozinha para nós. Então, eta vai conosco que 20 tarde, pastora, e tenho vai guardar e mais na para comer na. Assim nem ida tá. Margo vai escola também na Rincon. Quando vai escola, quem estava estudando tempo aí? Ser amiga, ser Desidéria, ser... Tá que é outro? Ser Otília. Esse eu nem estava tendo. Eu fui Virgínia, eu fui Yuchi. Isso aí não estava dando eu fui. Então tem eu estava dando... Eu fui de Sombre. Você estava da Lola, prima de minha casada. Então depois, quando entra por mal, então eu fui de praia e eu fui cachi. Isso aí também ensinou-nos para trabalhar Sombre.
Mas sombria também está um curso na porra na sangue de tempo. Sim. E as duas placas nada bem sombrio. Quando não dá se sei, cabana, que não está cumprir cabana, ou a gente está dando na cabana para trás sombrio para nada. E cabana tá. Well, quando me home aí, caluf. Sabe, hora cabana. Antônio. Ah. Então, esta não pente assim aqui. Então vai que ranque, off outra corte. Para o abrir quando você enjoy melu, e quando anda bisa para hanya. Mas não se beta em dois, não? Então, mau ta kita ikanto pe kamana vira mole, para trazer rush, não sei, trazer rush. Que te ruxe? E rush tá é bom. Ah, é meme, kami botar. Sei, não sei se trazer rush. Então, eu vrouw na juffrouw Lola, ik zei juffrouw Lola, juffrouw Katja Bini Rincon, pita na escola in escola sombrio. Tem dois tipos de cabana na área que contame, não? E sorte de cabana. Uno da di, conosce Latai? Uno da, wel weer nome de cabana na, so cometemos na escola. Que men nunca margon trase sombrio para vender. Sim, já trabalha bem de duas placas para um sombrio. Então depois minha prima estava atrás sombrio fino. Então também me atrás e assim me atrás e sombrio fino e também. Já tem homem que chama Loi, sempre se comprar sombrio esse caminho. Mas tá aqui que não está bem sombrio, por você singuriaco, né? Tá algo assim, não? Sim, estava algo. E ora que tá duche na escola, a senhora está streng ou? Estava duche para mim não estava bom, mas também estava bom para não estava da estimami. Sempre nessa binduna minha mama visita, se nessa visita na preto. Você uma cama tem senhor alerta, com senhor amiga, tá tem senhor decidir também. Tu está uma cama na. É burca também ou você vem depois? É burca. Tem amiga na que tá promete tempo não. Nada viva mesmo rincon ou na praia? Não, da vive casa. Me saco na casa tá aí ainda. Casa arriba boiata. Esta ainda, pero de mal condição. Sim. E escola também, que tu vai ter aí? Toques tu? Escola aí não trabalha ainda? Não trabalha mais, pero tem, esta aí que tu vai sim. A gente quer que Margo na kita bom católico, não? Sim. Católico não estava tá. Na Rincon, o de barata Rincon tá bom católico. Marco tá vai missa tu já domingo. Já domingo, nós porque assim vai missa só não tatas. Então ele mais já strength. E daí missa mainta, nós missa maruga. Bem landa não vai missa de ochor. Dois dias por dia. Não, já domingo. Já domingo. E já sábado também. Mi rumah home na mister by misa so pastora bisa mucha na misa ando mi rumah home na mister by misa dame ella sabe kita talanta na pa na by misa ella sabe no porque se by misa ella sabe do rumah home un ta llama Bonifacio un ta llama Joseph un ta llama Papa Kupach nang tein of na muri okay basta Margo abing Aruba, no? Tá combine Margo na Aruba aqui. Eu sei como é casa. Na Moneiro mesmo? Na Moneiro é casa. Então, me vim rua, vou levar o Moneiro, passou nada em casa e tempo para viver. Sem a bola bini, não saqueira na Max, tá com Max, tá? Com o Kiko. Ele vira com massa o pão tata.
Então depois não sabia a casa de governo. Então eu vai viver em casa de governo para a banda. Então depois Romala vem trazer casa aqui. Não sei vivo aqui não. Romualdo também tá gente de Rincón, não? Sim. Yeah. Romano de Marino Burguê. Romana tá. Romalo Marino. Como é Romualdo vem viver Aruba? Tá trabalho, não? Ele trabalha com Tatina Boneiro. Ela vem rua, vem aqui que tá atrás. Corre alto. Chauffeur? Chauffeur já tá. Para quem tá chauffeur? Aqui tá chauffeur. Wawa de brot, né? Mi Roman também vem para trabalhar de bar para Wawa de brot. Boy de brot. Boy do Brot. O Uava do Brot aqui também, tá viva na Aruba, tá tem boy, tá tem uau, tá cap... Wawa, tá de boy de brot. De gente boneira, tá. Nada bisa o Uava aqui tá capitão de barco antes, mas sabe o Marco tem desse aí. Já de sei. O Marco lanta ainda com o Uava do Brot na vida? Tá viva na Aruba? Me quer sim, sim. Me banhe tá viva na rua aqui, mas depois ela morre. Nada tem bar só, ou nada tem mais negócio que é boy do Brot? Boy de brot, tá. Me quer tem 2, 3 bar. Quando bebida nem. 2, 3 bar não tá aqui. O Romualdo tá corre, tá chauffeur não? Sim. Romualdo dava na chauffeur. Depois Romualdo também vinha em casa, lá entrar e bar. Não, era tinha bar para arriba já para mim. Da quando andava já em bar, Scandinavia bar ou como? Scandinavia bar, mas bar é para Noruega não. Sim, Scandinavia bar era tá. Tá, aí ela começa com o bar. Aí nada começou a bar. Depois eu sou em judela, vim a sua maneira, ela traz, não sabia em que governo. Ela vem para é bar aqui não. Ah, sim. Que mesmo nome da dona bar novo que ela vem traf não. Boneiro bar. Mas o amor boneiro que é assim. Boneiro bar, tá. Bar é, bira opi conheci na Aruba, passou, obviamente tem na papel de boneiro bar. Sim. Outro dia, tu rindo que vim de Boneiro, também visitei bar, também. Para que não tem outro bar, para bem na bisa na Boneiro bar. Sim, né? Essa aí, ela que dá assim, sempre em sua vida. Sim. Sempre estava lá. Mas de hora ela vinha me daquele chauffeur, e outra estava atrás aqui, né? Chauffeur de boy de Brotney. Ela virou comerciante, tô hobby conheci aqui na San Nicolás, não? Mas como digo, tem mais comerciante de Noni Nicolás, da natura de negócio aqui na, tá que boneriano na chegou bilhão na Aruba, Margo. Na tudo atrás, para na viva, não? Na vini, bisa na vini flow, sim, atrás nada, na vini não estava atrás. Me tinha rumah home também. Isso aí estava Bonifácio Purier. Isso aí estava da carpinteira. Depois até a coisa traja casa, na casa que me está traje, escola. Era de hobby trabalho tempo que ela vinha na Corsola, isso aí assim, mi rumah home. Então daí bem Corsola assim, então ela vinha, tá. Quando um contratista chiquito estava atrás. Essa é minha parte. E Romã Moen também tá de mais Romã Moen? A mim sim, nós estávamos 4 Romã mulheres. Bueno, Homens. basta eu, Mr. Alanta, que me tata Mr. Cria, não? Sim. Ora, como San Nicolás estava até tempo já, Margo, tem Margo na novo que nalang hobby boneriano. Maneira que nós estava não sei viver em casa de governo e a banda, não.
Di ba natawa da manera moni. Aqui bom, a mim não está aqui na hora. Da moni te ora com romala e trecas. Eu disse, ele louco te trecas aí para roi saque só da den roi o só saque trecas aí. Nessa romala eu já na que era cansei com ne quindi den roi wa trecas que mas em Paula que era sua ideia ela que era trecas. Tem que gastar aqui na hora que vira stata aqui na. Sim. Ele não tem clube de nam, não tem casa de sonho daí, não tem clínica, não tem escola Filomena onderbouw zo dat die. Dus we entrar Filomena bovenbouw. Assim nem. Basta cambio. Margo mira den San Nicolás. Kita tin hopi boneriano e tempo ya bibaki nang ora ku Margo na bini novo. Sim, kasi mas a hopi taturi boneriano nanta da San Nicolás mas tanto. Tur. Ata tin hopi contato com outro também. Sim, tem hopi contato com outro. Sempre tu só tem contato com outro. Esperar lá no clube boneriano também. Margo sabe visitar clube boneriano hopi. Tempo lá landa no sabay después. Kuya bira grande turin misa con esta hora aqui ma. Mi sabay si o tempo ya não sei bingo. Sa tim binga ya na club boneriano. Tim boneriano que vira conhecida mas na Aruba não aí. Nós fizemos papi pouco tempo passar com a Frau Cristina. Então bicho com Margo da visite na Maristela pouco dia né. Sim, não só vai ser canang. E com Agostinho. Ringonero nanda bom representar em San Nicolás. Sim. Verdade. Margo acaba de cumprir 90 anos, não? Margo quer nunca diga numa idade alta assim aqui. Me pensa em me arranhar 12 meses na boneira e resto na rua. Quanto you na total? 6 meses. 7 meses, uno la mesura. Entonces, 3 años pasados, me dio un yumo en Muritame. Muito grande. Isso aí tem 2 ciudades. Tem festa grande, dia de cumpleaños? Sim, tem fiesta. Uma fiesta basta grande para mim, se me pensa. Agora pensa, guarda roupa ainda riba boneiro? Seguro, boneiro também, boneiro. Margo alanta que na parte grande, Margo subida da Aruba, não? Margo tem gari de back do boneiro. Tem uma taque, não me queira aqui na mesa, não me tinha. Boneiro me tinha. Uruma soya. Musango me conhecer 20. Me conhecer? Eu sei também. Me chamava de Bui Sicília. Bom, o Margo que é um combinamento para a televisão que vende na Boneiro. Seguro sim. Me está contente que venha na visitar-me, que nós conversar pouco. E me está mandando treinamento para tudo, gente na Boneiro, tudo me conhecer. Sunci para mim, tudo me gente não aya na Boneiro. Senang o Margo está queda guarda di ba? Sim, sempre me dá conta de Boneiro, nunca me duvida Boneiro, sempre. Bar nessa queda guarda, hecho que bar chama Bonaire bar, e bar tá existe ainda? Sim. Quem está atender com ele? Agora aqui está, boy tá aí, mas não está duna machama, é isso. Presidente, essa aqui está para tudo em programa Herência of the Party. Aqui nós vamos conversar com a senhora Margo Purier. Compañero,
nosotros mejor.